Als alles wat de ingewijden in de aanroende dagen lekt hebben klappert, maar de horeca van woensdag wel los. Hotelrestaurant Prinsenhof in Jennewaard kan het wachtje. Het laatste wie ik helemaal niet dicht was natuurlijk, maar ja, het begint met de kriebelen was zeist en ja, je wil gewoon graag weer, dat merk ik bij het personeel. Hè. Iedereen die had er weer zin in en die er weer klaar voor, dus ja, laat maar komen. In elk geval wordt alles op alles zet om het restaurant van morgen weer spik en span te krijgen. We gaan hier achter de schermen mee wat bezig was. De hele hal is helemaal vernaaien. Dus dat is, nou de laatste dingetje zou je nog aanmeisje, zodat we morgen weer draaien kunnen. Dat komt voor u op een perfect moment nou. Er binnen nog wat wisselende berichten of de sluitingstijd nou 8 of 10 uur jongens worden zal. Kaminga had wel zijn vakker. Nou, voor u is het wel prettig dat vooral mensen die in het hotel verblijven, dat ze gewoon tot 10 uur zitten kunnen. En ja, als om 8 uur alweer naar boven mag, krek of haar straf en mag van heid en ben betier te bed. En dan gaan mensen krek het eten op en dan mag ze eens alweer naar de kamer daar. Dus voor u is het gewoon prettig dat ik gewoon tot 10 uur kan, want ik kan meestal nog wel langer even zitten. De aanroende tijd wie voor de horeca in de oerlibbing staan. Zo vernaam ik de bedrijfsleider. Horeca mensen die graag aan de bak willen, die moeilijk stilzitten kunnen en die gewoon hun gasten bedienen willen. En dat wie nou gewoon een lastig verhaal. Als de ingewijden het bij het goede eind hebben, is dat lastige verhaal niet je onzinijn.